Isabel, the Springboks was a breeding group. Yeah, but it was divided. This is going to be good, eh? Ja. Thanks. Ja. Kijk, een groepje wat groot geweest, ik denk wat Hey, dat 23 was of wat. allemaal gevat. Maar hij heeft toen niet één ramp gekregen, maar daar is één ramp toe dood ook. Dis die ram. Dis seker wat. Ja, maar er moet toch meer ramp in de breeding group. Ik kan toch niet mijn oeie afleiden. Ja, ik weet niet hoe hij denkt, want ik heb het gehoord dat achterna die ding gesplit. Nou, hoe split hulle die Springbokke? Ja, ik weet niet hoe kan hulle het split na verkopen ze. Dus nou maar Ik meen, hoe kies je uit? Ja. Wie al wat uit? dis die ding. Dis Mama, wat gaan hulle doen? Gaan mama hulle hardloop? Vanmorgen gelijk, ik weet niet. Kan Je ik moet maar dat kijken ik voor je later maar een paardjes breng. Ga mama Laat je met mij gevraagd dat ik je zo volgende maand een paardjes breng. Maar ik moet misschien niet zo rammen brengen. Of zo rammen van. dan kan ik veel klompje rammen brengen of zo. Getting ready to Kan let ik the het trappen? Hier zebras zo, ja, out. hier en hier en zo gaan je maar zo op. Ja, dank Ja. je. Hier kan je het maar trappen. Probleem niet. Mooi terug. Wat is de trap hier nog in? Kijk, hij is nou achter. Ons kan... En naast die zebra is afgeleid, kan ons maar dan... Ik ken het niet eens een sterk niet. Wat, zebra? Ja. Hoe lijkt het met jij dan niet goed met die Ja, jy afsterten, sien afkoppen en afvoeten? daai storie van as jy trou, you take it as is. Can't stop payment on the check. Ja, ja. Hoor jy? Jy het mooi geluister hè? Jy trou met die vrou as is. Dit is Kan het maar hierdie oopmaak? Ja. Here they come. I'm nervous then. I hope they don't jump in here. You think they're gonna get in here? Mama, beter If he runs, you must run. Nikki, Want toe gaan mama hulle hardloop? Oh man. Hierdie zebra is niet eens een sterk niet. Nikki, this as is, Papa. He says one of the zebra don't have a tail. Ja, Mary, hoeveel angst is Ja, ik weet niet, maar kijk eens, ik heb net geleid. Ja, arme Willie het mos nou nie sê nie dinge Ik nie. vraag net. Then I'm nervous. Me too. I'm in here. You're in the safest place. I hope they don't come through this window. Here they go. God dang. Oeh, shit. Hy het seer gekry onder in sy lies, nê? Ai, Here, nou sit hy dit vas. Pas op. Hy sit vas. Sy voet sit vas. Ja, ons kan er niks aan maken. Hij schopt je tanden uit. His foot is... Kijk, daar sy. Hy aan die een het onder sy lies. Hy het seer gemaak. There he goes. Let's go. Sien ek wat sien daar? Kenny. Okay, jy sien. Ek wil sien. Wow. There goes another one. Mamma mia. Die was 6. 4 alweer. Die hartlicht is 8. Ja, dat is 4. Baie seer, pa. Die hartlicht is 8. Hy ene onder sy bout het baie seer gekry, nê? Ja, ik zie de ene wat... Daai het hy's lelik geskeur. Nee, nie die ene wat vasgesit het nie voor hom. De rijm Ja, toch gerollen. maar ja, nee, ook nie hy nie. Daar was nog een, ek dink maar dis nie, ek bedoel ons vat as soos die storie is. Dat is die water zo die kant. Hij heeft net met mij gepraat, ik kon veel nog vandaag ook hiervan. Leerlingstaf is moeilijk te doen. Hoe die soms moet jou nommer dan vat. Afgeleid of niet nou. Hy ene nee.